lerares van Friesland, want ik kan heel goed improviseren. Ik ben de beste lerares van Friesland, want ik zei, praat maar Fries. Ik ben de beste meester van Friesland omdat ik heel goed mijn band ken. Hallo, ik ben Marleen en ik word de beste juf omdat ik niet alleen de kinderen een onvergetelijk jaar kan bezorgen, maar omdat ik ze ook nog wat kan leren. Hoi, ik ben Jessica en ik ben de beste juf omdat ik gek op ben ben en zij ik op mij. Hi, ik ben Betty en ik denk dat ik de beste juf word omdat ik het gewoon hartstikke leuk vind om met kinderen te werken en ze wat te leren. Hi, ik ben Willem en ik vind het gewoon super leuk om met kinderen om te gaan. Daarom word ik gewoon de beste meester. Ik ben Johan en ik ben gewoon de allerbeste. Punt.